20 alsjeblieft. Dus de best al los maar het project. Dus kijk, een snoepgewinkel. Dus ik krijg een snoepgewinkel hier. Ja, dat is komt heel soort van mensen die hier komen. Ja, is de winkel vol dames? Wat is dat dan? Ik ben van de hele wereld, soms haast één keer om. Maar ja, ik ben een vrouw van de eerste orde, die vanaf 4 wielin binnen die er al bij. We hebben 4 keer in de week hebben een groepje hier zitten en dan helpen we gewoon werkjes aan hun eigen werkje. Oh? Ja. Die komen hier gewoon zitten? Ja, die kom je zitten. Ja, die betalen je €1 voor de koffie en dan kun je er helemaal mee zitten, ja. Oh? En gewoon wat kwekken en... En wat kwekken, ja. En soms helpen ze klanten en klanten die doen weer ideeën bij hun op. Ja. Ja, een leuke dame. Ja, ze vlot en altijd helpen willen. Ja, superleuk. Het is echt een opvang, zei ze weer dan. Hè? Als je wat, wat kwijt wil, dan heb je het er even over. Iedereen heeft wel eens even wat. In de thuissituatie, met benen, met lietsbeen. Of met werk. Nou, dat komt je al over de tafel. En we zeiden altijd, wat je bepraat, wat bloot je recht. Nou ja, dat zag ik het je dus. Nou, en dan ben je nog aardig rustig, hè, voor u is het wel. Ja? Ja. Handwerken is mijn hobby, ja. Ja, wat is dat zo leuk, hè? Nou ja, het houdt je bezig, het is geestverruimend volgens mij. Ja, ja. Het is ontspanning. Oh. Ja, zeker. Dus, ja. Hey, maar en daar is nog wat meer hobby's, want is het een beetje een kuifje? Dat rock'n'roll. Ja? Ja, dat doe ik samen met mijn man. Hè. We rock'n'rollen. Oh ja? Ja, we hebben eerst altijd, dan gaan we wel naar van die festiviteiten daar. Maar ja, dan sta je altijd aan de zijkant. Hè. En als je al die meisjes leuk dansje, dus dan ben je bij Sakelveld op Leswest. En de laatste jaren ben je bij Mojo op Leswest. Want we kennen wel een beetje meidansje, maar we blinken net uit, maar we kennen wel leuk meidwan. Ja. Oh ja? Jazeker. Ja. Nou, en let die man hier nou correct wezen. Ja, mijn man is hier ook nou. Nou, dat is leuk. Ja, dat is hartstikke leuk. Dus dan met waar de muziek maar even aan. Ja, we doen haast de muziek aan en dan doen we wel iets stappen, dat je hem dat leuk vindt. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put the glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes 12. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, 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 rock daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Dit is nog even pittig. Ja, dit is even pittig. Dat komt er even op aan. Dan weet je, ik kan even geen condities hebben. Dus daar mag ik nog even aan werken. Ja. Maar ben je hier vaker? Ja, ik ben snel, dan kom ik even meer in de winkel. Dan doe ik eens even een kleinigheidje. En ditje en datje even. Ja, en dan doe ik een beetje de back-office ben ik een beetje voor. Dus, en dan doen we het jaren steeds over de winkel. Hè? Ja. En je hebt beide de passie voor het rock'n'roll. Ja. Ja? Je thuis ik zo. Ja, thuis goed. Ik zag thuis de jukeboxen eens even aan. En dan doen we een stapje dansje in de kamer. En dan gebeurt er wat mensen stemmen door te zien. Even van, wat doet die daar in de kamer? Nou ja, het is maar wij dansen wel terug. No? Ja. Dus dat is eigenlijk wel echt ons ding wel. Hier in de winkel, dat... Nou, daar is het eigenlijk net geschikt voor. Nee. Maar ja, goed, het is mijn vrouw en die is in hetzelfde kleding. En ik heb meestal hetzelfde, een beetje 50's kleding aan. Dat is gewoon wel eens uw levensstijl. Kijk, ons wat orenjurkjes aan, maar ik ren net zoals de jorenvrouw erbij. Zo ren ik net. Nee. De gewone kleding heb ik net aan. Nee, klopt. Maar wat viel dan bij die rock'n'roll? Wat doet jij dat aan? Nou, daar viel ik me gewoon goed bij. Als je met band in het begin wil, dan hier zijn vrienden tussen zijn ze, nou, serieus, met me is ik wel verkleid. Nee, serieus, met me is net verkleid.